In Brummen vind je Nico Aaldering. Hij heeft een gallery met de meest bijzondere klassiekers, youngtimers, sportwagens en motorfietsen. En zijn enthousiasme daarvoor houdt hij niet alleen voor zichzelf, maar deelt hij met ons. Soms zit ik hier wel eens gewoon te genieten. En nu, coronatijd, het is hier stilte. Er is geen publiek. En dan zit ik hier en dan denk ik... Wat een mooi vak heb ik, hè? Tussen al die prachtige auto's. En dan kijk ik omheen en denk ik, eigenlijk moet ik ze allemaal houden. Maar dat gaat natuurlijk niet, ik kan ze niet allemaal houden. Maar het liefst zou ik ze allemaal houden. Maar ik laat vandaag toch iets geks zien. Ik laat de Lotus zien, uit de jaren 80. In de jaren 60 had je een televisieserie, een Engelse televisieserie, The Prisoner. En daar reed een Lotus Super 7. En die reed dan een garage heen, die reed door een tunnel heen. En als kind, dat eerste stukje van die film, dat wou ik altijd zien. Dan hoorde je die brul. Fantastisch, prachtig. In 1952 richt Colin Chapman Lotus Engineer op, zijn eigen firma. Hij had gediend bij de luchtmacht, bij de Royal Air Force. En daar had hij geleerd met lichte materialen om te gaan. Dat deed hij heel goed. Want zijn credo was, je hoeft geen dikke motor te hebben om te kunnen winnen in de racerij. Je moet een lichtgewicht auto hebben. Dat is belangrijk. En hij moet een enorme goede wegligging hebben. En een klein motortje kan net zoveel zijn resultaat opleveren als een dikke motor. Dat heeft hij zijn leven lang volgehouden. En dit is dan een van de laatste auto's in de reeks waar hij zelf nog bij betrokken was. Kijk, daar is hij dan. 2,2 liter. 160 pk. Met een kunststof carrosserie. Ik ga je vertellen, waarom is die kabel zo lang? Dat weet ik overigens niet. Als hij bij de boursiers komt, geeft dat sluiting. Een Duitse auto komt in Duitsland. Die Duitsers zouden het beter moeten weten. Jerry, kijk eens even. Hier. Die kabel die is veel te lang. Knip er een stuk af. Daar geven we alleen maar sluiting aan de boursiers, hè? Ja. Dat is de reserve, is dat. Reservekabel. Ja. Als je heel secuur bent en je bent heel miemelig, het moet allemaal perfect zijn, moet je vooral geen Lotus kopen. Maar dat is ook wel een beetje inherent aan Engelse auto's in die tijd. Engeland was de roerige jaren 70, was een ramp. Maar er was wel een heel nieuw tijdperk. Het was het tijdperk van dit soort auto's. En het tijdperk van gewaagde auto's. Kijk, gewaagde kleuren. Want wie bedenkt nou dat je blauwe bekleding bij een geel koetswerk? Ik vind het overigens niet lelijk. Ik vind het helemaal niet lelijk. Maar je moet je voorstellen dat je gele muren in je huis hebt met blauwe bekleding. In de jaren 70 moest alles anders. De jaren 60 moesten vergeten worden. Er kwamen totaal andere auto's op de markt. En de kwaliteit werd ook minder, moet ik zeggen. En dat zie je aan alles. Bijvoorbeeld dit. Allemaal van die gekke dingen. Ruitenwissers. Kijk, als je de ruitenwissers aanzet. Het is net of je in een touringcar zit. Dan gaan de ruitenwissers ook zo. Precies hetzelfde. Echt waar. Dan de lampen. Kijk. Die horen eigenlijk tegelijk open te gaan, tegelijk dicht te gaan. Nee hoor, eentje gaat er iets eerder dan de ander. Het is maar ongeveer 1 seconde, maar het is net genoeg. Het zijn van die kleine details en die knopjes. Het is allemaal iets minder kwaliteit. Maar als je dat niet wil accepteren, moet je geen Lotus kopen. Maar wat hij wel heeft, denk ik, een waanzinnige wegligging. Het is een feestje om mee te rijden. En dat heeft die Colin Chapman natuurlijk heel goed begrepen, hè. Niet al te grote motoren, 4 cilinders, laag gewicht, middenmotor, alleen maar goed nieuws voor de wegligging. Het is een beetje nattig, het is slecht weer vandaag, maar hij blijft heel stabiel. Ik durf er gewoon een beetje extra gas mee te geven, wat ik normaal niet zo zou durven met klassieke auto's. Maar deze is wel... Oh. Jongen, wat rijdt dat ding? Niet te geloven. Ik begrijp waarom die mensen kiezen voor zo'n auto.
Nou, en dan neem je al die narigheid, al die kleine details wat allemaal niet perfect is, die neem je gewoon op de koop toe. Heerlijk. Oh.